Maar het leek me wel leuk om in het kader van de prinsen om eens te kijken of we mensen in het dorp hebben die we dit jaar zouden kunnen onderscheiden. Wegens het feit dat ze iets bijzonders hebben gedaan of hebben betekend voor de Oosterhoutse gemeenschap. Liep jou er ook nog wat? Ja, en ik weet wel iemand. Wat dacht je van Hans Bolland? Ja, dat is een goed voorbeeld, ja. Hans Bolland van OSC. Die had de afgelopen jaar ook al hier meegemaakt, mensen. Ups en downs natuurlijk. Het hoogtepunt was het kampioenschap. Na 35 jaar eindelijk werden ze een keer kampioen. Dan werd ik wel hoog tijd ook. Eindelijk uit de 6e klasse. Wat een drama is dat, hè? Tegenstanders van niks. De scheidsrechter die je kreeg is ook al niet voor soeps. Stond was bij een wedstrijd te kijken dat als er een gestuurd die kwam volgens mij rechtstreeks uit het bejaardenhuis. Hij liep er net niet 8 uur later, maar op de fluiten had hij hege lucht. Die hadden ze bij zijn grashoren mee kunnen geven. Volgens mij is dat de eerste wedstrijd waar tijd bij is geteld wegens traagheid van de scheidsrechter. Ja, maar het dieptepunt was toch wel de wedstrijd tegen Kraaienhof. Dat is nou wat je noemt een echte risicowedstrijd. Wat een tui is dat, joh. Na de wedstrijd ging het al goed mis in de kantine. Opeens vlogen de glazen je om de oren. En het was één grote vechtpartij. OSC is nog nooit op televisie geweest, maar toen wel, want TV Gelderland was er meteen bij. Nou, over TV Gelderland gesproken. Gisteren zag ik een programma waar ze mensen vroegen naar de eerste belevenissen in het nieuwe jaar. En die reporter die trof meteen zijn fanatieke Vitesse supporter en die had meteen een goed nieuws. Vertel, zei die reporter. Nou, zei hij, het goede nieuws is dat het Goffertstadion in de fik gaat gestaan. Nou, zei die reporter, vind je dat goed nieuws? En wat is dan het slechte nieuws? Het slechte nieuws is, zei hij, dat dat ding niet tot de grond toe is afgefikt. Ken je trouwens dat verhaal van Hans Bolland, hoe hij voorzitter is geworden? Nee. Dat zal ik je vertellen. Voor een paar maanden terug, was ongeveer oktober, november, waren ze 24 jaar getrouwd. Hans had voor zijn vrouw de tafel gedekt, een glaasje wijn erbij, kaasje op de tafel. En ze ziet zo gezellig het keuvelen. Zo halverwege de avond vraagt hij aan Bea, Bea, ben je wel eens in die 24 jaar vreemd geweest? Nou, zei Bea, wat dan nou deze avond, het is naast gezellig. Nou, zei Hans, ik zou nog wel eens graag willen weten. Nou, zei ze, ik zal het je vertellen, 3 keer. Nou, zei Hans, dat is nog wel iets. Maar dat heb ik puur en alleen voor jou gedaan. Vertel eens dan, zei Hans, de eerste keer. Nou, zei ze, weet je nog dat jij die gecompliceerde beenbreuk had? En dat er niemand aan wou beginnen, geen ene arts in Nederland door ze aan. Ze zei, dan heb ik er een over laten komen uit Amerika. En die heb ik een dagje bij me gehad. En ik gisteren op de wei als ik inviet. Ja, dat klopt zelfs. Daar is allemaal niks mis mee. En de tweede keer zei hij, nou, zei ze, weet je nog dat jij een eigen zaak wou beginnen? Toen kwam jij hier bij de Rabobank bij Nulleke Tunnissen, of Nulleke Werkhoven, en die kreeg jij geen geld. Toen heb ik Nulleke Werkhoven een half middagje bij me gehad, en dan had je 2 zaken. Je had Heuvelman Southern Vision, en je had Scala. Ja, Hans, een beetje geëmotioneerd, dat klopt, dat je een arme familie over had. En de derde keer zei Hans, dat zal ik je vertellen, ze bij. Weet je nog dat jij voorzitter wou worden bij OC? En dat er over gestemd moest worden en je kwam 17 stemmen tekort. En je bent toch geworden. Ja, dat raken we anders toch maar niet veel onderscheiding, denk ik. Maar wat dacht je van Erik van der Multimate? Die zou wat mij betreft ook maar in aanmerking komen. Die lui van de Multimate die doen heel veel om ondersteuning voor het Oosterhoutse verenigingsleven. Ja, maar Erik moest vorig jaar tijdens de carnaval ook ondersteund worden. Na de optocht waren ze naar de prijsuitreiking hier in het dorpshuis geweest. Aan de afloop zouden ze wat gaan eten bij iemand bij ons op het park. Erik verkleed als cowboy, compleet met klappistool, waande zich in het Wilde Westen. Opeens ontdekte hij een paar kraaien op de hoogspanningskabel. En die zou hij er wel even afknallen. Hij trok zijn pistool, tolde 3 keer rond en in plaats van de kraaien lag Erik op de grond. Met zijn kukken op de trottoirband en nog een tientje begon hij er ook al neven te lullen. Dus die vrouw maakte zijn eigen nogal zorgen.
dat vind ik overdreven, want hij praatte vanaf de geboorte al heen volgens mij. Maar in ieder geval, ze hadden Jim Greveling, eigenaar van het park, opgebeld en die kwam erop en die had Rieks Ventelman bij zich. Ze hadden ergens bekeken en hij zei voor de zekerheid toch maar even richting CWZ. En onderweg had Rieks Ventelman gelukkig nog net op tijd een goed idee. Hij zei we kunnen maar beter door het Radboud toe rijden, want daar hebben ze een betere plastische chirurgie. En je kans er toch nog wel wat.